Hoeveel waarde hecht u aan dat een speler bij zijn club dezelfde positie heeft? Ja, aan de ene kant niet veel. Omdat de positie waar ze bij ons spelen, hebben ze laten zien dat ze daar heel goed op kunnen spelen. En dan kan het wel zo zijn dat ze op een andere positie bij hun club spelen. Hè. Waarschijnlijk doel je ook op Frenkie. Bij mij speelt hij anders. En dat kan hij ook. En dat heeft hij bewezen. Wat vindt u van Frenkie bij Barça? Ja, ook aanpassing. Hij speelt wel. Dat is absoluut goed. Hij speelt wat aanvallender dan de rol die hij had bij Ajax of de rol die hij bij het Nederlands elftal heeft. En dat geeft aanpassingen. Ja, Busquets speelt zijn hele leven daar al. Dan kom je niet zomaar even binnen en zeggen van jij daar en ik hier. Nee, dat is een ontwikkeling. Maar hij speelt wel. En nou, dat zijn veranderingen. Daar uiteindelijk hebben deze spelers genoeg kwaliteit om daar zich doorheen te vechten.